Op 18 november is de uitreiking van de Limburg Export Award door minister Ploemen van Buitenlandse Handel. 3 bedrijven zitten in de finale. Bruinzeel Storage Systems, ETF Machinefabriek en Monteer Process Technology. Vandaag een portret van ETF Machinefabriek uit Nederweert. Dit is de ETF Multimover, een van onze bekendste exportproducten op dit moment. Het voertuig waarin ik nu zit gaat bijvoorbeeld naar Abu Dhabi. ETF Machinefabriek in Nederweert is een ervaren speler op de exportmarkt, al bijna 60 jaar. Ruim 90% van de omzet wordt in het buitenland behaald en dan ook nog vooral buiten de Europese Unie. Van Rusland tot Australië en van Duitsland tot Korea. Klanten zijn vaak grote internationale concerns zoals Disney. De groei moet vooral komen uit de amusementsbusiness. Daar zit meer brood in dan in de bouw van machines voor de vloerbedekkingindustrie. Bij ETF Machinefabriek werken ruim 50 mensen. We hebben 2 productlijnen. Eén zijn machines voor de textiel vloerbedekkingsindustrie. Wij maken verwerkingsmachines voor tapijt, naaldfilm, vinyl. Denk daarbij vooral aan inspectie, meten, snijden, opwikkelen, verpakken, intern transport. Alles nadat het tapijt eigenlijk al geproduceerd is. De tweede lijn zijn attracties voor pretparken. Denk daar niet bij aan duizelingwekkende coasters, maar denk daarbij aan typische familierides waarmee je een beleving ondergaat. We hebben in zijn totaliteit inmiddels naar 45, 50 landen geëxporteerd. Dat scheelt per jaar, omdat onze producten projectmatig geleverd worden. Maar denk daarbij aan een aantal uithoeken. Dat kan Zuid-Afrika zijn, dat kan Australië zijn, dat kan Korea zijn, dat kan China zijn, dat kan Amerika zijn, dat kan de Verenigde Arabische Emiraten zijn. En natuurlijk Europa is een afzetmarkt. Dus zeer divers. Als we kijken naar onze producten, dan hebben wij natuurlijk machines die gaan met name naar de fabrikanten van vloerbedekking en de grossiers die de woningtextiel verkopen. Denk daarbij in Nederland bijvoorbeeld aan de Carpetride of de Leen Bakker. Bij amusement zijn dat de pretparken en de musea. Denk bijvoorbeeld aan Continuum. En bij pretparken kun je denken aan een Fantasieland, een Europapark. En zo zijn er heel veel klanten all over the world. Ik denk dat bij export er misschien andere gewoontes zijn. Maar uiteindelijk is export vaak voor mij betekent dat ik moet langer in mijn auto zitten, ik moet langer in het vliegtuig zitten. Maar het zaken doen hoeft per definitie in een exportmarkt niet echt anders te zijn. Het belangrijkste is denk ik waar je op moet letten als je naar een ander land gaat, is wat zijn de gewoontes van het land. En als je daar naartoe gaat, probeer je aan te passen aan de gewoontes van het land. Als ik naar een Midden-Oostenland ga, in de Ramadan, dan weet ik dat ik me daar moet aanpassen. En dat is het belangrijkste, denk ik, dat je je klanten laat zien dat je je aanpast in hun cultuur. Dat je meedenkt, dat je meeleeft in hun situatie. Dat geeft een persoonlijke band. Wij verkopen projecten, daar is een persoonlijke band heel belangrijk bij. En dat creëert het. Het zaken doen is niet moeilijker buiten de grens. Het mag misschien moeilijker klinken in financiering enzovoort, maar ik heb landen in het buitenland waar beter betaald wordt dan op mijn eigen markt. Dat was ETF Machinefabriek uit Nederweert. Een van de 3 finalisten van de Limburg Export Award 2015. Volgende week de 3e finalist. Monteer Process Technology uit Zevenaar.